De Keukenkampioendivisie. Iedere vrijdag en maandag live op Fox Sports. FC Eindhoven verloor al 3 thuisduels op rij. Dat mag in deze Brabantse derby natuurlijk niet gaan gebeuren. Weer verliezen. Dus schiet Van der Zanden uit de startblokken. Hij raakte heel vroeg in de wedstrijd geblesseerd. En krijgt hier zijn grootste kans. En die gaat er niet in door een goede redding van Stijn van Gassel. Maar de ploeg van Brands is sterker. En dit is een hele knappe goal. Een hele knappe van Regino Sicilia. De clubtopscorer maakt zijn 7e van het seizoen. Maar het balletje van De Rooij mag er ook zijn. Perfect op maat. En uit de lucht in de hoek geschoten. 1-0. En de ploeg van Brands blijft honger houden. Dit is een heel knappe poging. Maar hij gaat er niet in. Van Kai De Rooij. Van Gassel kijkt hem tegen de paal. Maar het is wachten op de verdubbeling van de score. Ook in de tweede helft is de ploeg van Brands de betere. Sicilia. Boeraar. Boeraar gaat schieten. Dat zie je van verre aankomen. Maar ook als de bal onderweg nog wordt aangeraakt, gaat hij erin. En is het 2-0. Hij blijft dan in het kielzog van clubtopscorer Sicilia. Het verschil is weer 1. Dit is de 6e van het seizoen voor de buitenspeler van FC Eindhoven. Opnieuw Boeraar. In een goed gevuld Jan Lauwers stadion. Dan komt daar de 3-0 toch van Moses Makasi. Nee. Het hield nog de 0 tegen NAC Helmond. Maar vanavond niet. En dus gemor in het uitvak. Ze klimmen over de hekken. Ze steken vuurwerk af. Er wordt over en weer wat gespuugd tussen de supporters van FC Eindhoven en Helmond. Dan zegt scheidsrechter Edgar Bel: ik vind het genoeg geweest. We gaan even een kwartiertje een luchtje scheppen. En dat doen we niet op het veld. Niemand is daarbij gebaat. Je vraagt je af waarom het feest in dat uitvak doorgaat. Na een kwartier gaat gelukkig toch ook de wedstrijd weer door. En komt er nog een grote kans voor Jordi Thomassen. Die in de winterstop overkwam. Maar zijn kans gaat er niet in. En dus is deze Brabantse derby een prooi voor FC Eindhoven. Het wordt 2-0 verlies voor Wilbusse en zijn mannen.